1000 poortjes. Cornelia had haar fiets op de kop op het tegel zet. Mij een bak wetter en een dwaske met plakspul. Waarom stiet die fiets op een kop, Cornelia? Ik haal lekker boom en die zal ik plakken. Maar eerst moet ik het gat in de boom vinden. Oh, was mijn trekker dan ik, meidje, Cornelia? Er zit een chill los en Romke zien brokjes binnenop en ik moet eindelijk nog een keer naar de kapper. Stop! Ik moet boom plakken, boodschapje, naar het postkantoor. Het meidje, de vask in de wasmachine dwan, mijn mailbesjen. Wie ik maar een 1000 poort, dan koek alles tegelijk dwan. Een 1000 poort? Wat is dat? Dat is een liets besje, maar een hele protte poortjes. Ik had er juist nog hier in de tuin in, John. Zullen wij zo'n 1000 poort ziekje, Tomke? Oh ja! Ja, dat doen we! Dan kan die 1000 poort Cornelia mooi helpen. Even later rennen ze de tuin in met een leeg champotje. Ze loeren in het gas en tussen de struikjes. Ze weten eens net goed hoe het zo'n 1000 poort eruit ziet. Het is een beest met een hele protte poortjes, Romke. Wat 1000. We maken goed ziekje. Tomke, kom gauw! Je regelt een beest met een hele protte poortjes. Ja? Zou dat een 1000 poort wezen? Romke, dat is een spin. Die had maar 8 poortjes en geen 1000. Tel ze maar. 1, 2, 3, 4. Ja, 8. Nee, dit is geen 1000 poort. Misschien zit de 1000 poort wel in een groen, Tomke. Zal ik je een gat graven? Ja, doe dat maar, Romke. Net de bloemen van Cornelia vernielen, hè? Is het zo goed? Wacht je. Ik zie wat in de modder. Een 1000 poort. Ja, ik heb een 1000 poort voen. Oh, doe me gauw in het potje, Tomke. Romke, dit is echt geen 1000 poortje, hè? Dit beest had helemaal geen poortjes. Ja, du hast gelijk, Tomke. Hij had 0 poortjes. Ah, ik weet al wat het is. Een worm. Zullen wij eens onder die bloempot zien? Oké. Tomke pakt de bloempot beet en schoot hem een eindje aan de kant. Wat een protte zwarte beestjes. Ze draven alle je troker heen. 1, 2, 3. Pah, op ik de tel weg kwijt. Wat binnen dit voor beesten, Tomke? Dat weet ik net. Maar ze hadden geen 1000 poortjes. 1, 2, 3. Oh, net voor erin. 4, 5, ja, 6 poorten tel ik. De miegimmels, de mieren, draven oer de tegels en ziekje gauw een oorplakje. Tomke en Romke hebben werk geen 1000 poort voen. Ik denk dat er hier een dalk in 1000 poorten in de tuin zitten. Ik ga ze nog net zien. We moeten beter ziekje, Romke. Ik weet al wat. We sjoggen achter in de tuin. Daar lijkt een oude beamstam in het gas. Misschien weet het de 1000 poort daar wel onder. Maar als hij daar net is, dan ging ik weer om naar huis. De beam lijkt al heel lang in het gas. Er groeien paddenstoelen op en groene plantjes. De bast van de beam ligt overal los. Nou, deels de beam op, Tomke. Dan sjog ik eronder. Oké. Tomke pakt de beam vast en tilt hem een eindje omheen. Oh, wat is die beam zwier. En glad. Op zitten, Romke. Just al wat? Even wachten, Tomke. Ja, er beweegt wat. Het komt deze kant uit. Ik kan de beam net meer houden. Romke, help. Ik liet hem vallen.
ontploft in het gas. Romke wil gauw onder de BMW kroepen. Te let. Au, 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 au. Mijn stutje zit vers onder de beam. Oh, Tomke, help. Oh, Romke, wat moet ik nou doen? Au. Tel het, Tomke. Doe, brouw. Gauw, broek die spierballen. Au. Ach, is mijn stutje er al. Ja. Ja, tillen. 1, 2, 3. Oh, het wil net. Ik krijg die beam net omheen. Nog een keer, Tomke. Dat tel ik bij. Au. Tomke helle diep adem. Hij pakt de beam vast en dan tellen ze beiden. 1, 2, 3. Vers aan het, Tomke. Hoera, mijn stutje is los. Ja. Oh, Romke, die stutje. Mijn stutje? Wat is er bij mijn stutje? Ja, er zit een beest op. Mij een hele protte poten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Nou, 10 en nog volle meer. Dat is... Ja, dat is een toezenpoot. Gauw, in het potje, Tomke. Hij kriebelt een beetje. Voorzichtig duwt Tomke de toezenpoot in het lege potje. Oh, Shannon. Gauw draven ze naar Cornelia ta. Waar een toezenpoot voor die zacht, Cornelia? Zo, die kan die mooi helpen. Oh, dat vind ik heel leer van je. Maar zullen wij die toezenpoot maar wel loslaten? Zo'n toezenpoot had 1000 pootjes. En dus ik 1000 squantjes. En ik had geen nacht om die al hier te poetsen. Dan had ik nog meer werk. Oh, oké. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.